Goeiedag, mijn eigen naam is Golda, dat is mijn voornaam en mijn familienaam is Gijzelink. Ik geef dansles aan een tiental dames in Knokke de woensdagavond. En onze dansgroep noemen wij Amena, omdat dat eigenlijk een dansnaam is. En die dansnaam heeft een betekenis, namelijk vertrouwenswaardig. Wij zijn afkomstig van België, laten we zeggen. Ik woon zelf in Oostkamp. Ik geef les ook in Oostkamp, ook in Knokke. En met dat Knokke hier nu eigenlijk dicht bij Nederland ligt, zo zijn we hier terechtgekomen in het Fantasy Festival waar we nu optreden. Waarom hebben jullie voor Oosterse stijl gekozen? Goh, dat is een lang verhaal. Dat is een heel lang verhaal. Voor het vrouwelijke, voor het, hoe zou je zeggen, het vrouw zijn is van belang. Om het even welke leeftijd, hoe je uiterlijk is. Ook voor je zelfvertrouwen, heel belangrijk. Het is een dans die je zelfvertrouwen stimuleert. En de dansstijl wordt eigenlijk een beetje onderschat. Dat is een isolatietechniek die je moet aanleren en die door veel trainen, dat is eigenlijk een echte workout. Door veel trainen dat je dan die stijl beheerst.